Tim musik. Tim musik, terima kasih. Udah lama nggak ketemu tengah-tengah. Di bawah. Ya. Oh, sorry. Bisa. Ya. Ya. Oke. Makasih Bro Ricky. Dank u wel, broeder Ricky. Shalom saudara. Shalom, broeders en zusters. Kita bersyukur kalau kita masih diberi kesempatan hidup di dunia ini. We mogen dankbaar zijn dat we nog steeds de kans hebben om te leven hier op aarde. Kalau kita masih diberi kesempatan hidup, En als we nog de kans zijn gegeven om te leven, artinya masih ada tugas. dat betekent dat u nog een taak heeft. Tuhan masih mau memakai saudara-saudara dan saya. De Heer wilt u mij en u zelf allemaal ook gebruiken. Nah, biarlah dalam situasi pandemi ini En mogen in de situatie van de pandemie nu kita lebih dekat dengan Tuhan, wij nog dichter bij de Heer staan. kita lebih belajar mengenal Tuhan lebih dekat lagi. En dat we nog meer van de Heer gaan leren kennen en nog steeds dichter bij Hem staan. Dan kita mau belajar bersama-sama dari firman Tuhan hari ini. En dat we ook vandaag samen uit Gods woord mogen gaan leren. Ya. Tema hari ini adalah Tuhan menjaga umatnya. Het thema van vandaag is de Heer waakt over zijn volk. Kita akan membaca dari Mazmur 121. We gaan lezen uit Psalm 121. Saya bacakan dalam bahasa Indonesia, nanti Suster Yuyu bacakan dalam bahasa Belanda. Ja, dus Pastor die gaat in het Indonesisch voorlezen en ik mag in het Nederlands. Ya, Mazmur 121. Dus Psalm 121. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Ia takkan membiarkan kakimu goyah. Penjagamu tidak akan terlelap. Sesungguhnya tidak terlelap dan tidak tertidur penjaga Israel. Tuhanlah penjagamu, Tuhanlah naunganmu di sebelah tangan kananmu. Matahari tidak menyakiti engkau pada waktu siang atau bulan pada waktu malam. Tuhan akan menjaga engkau terhadap segala kecelakaan. Ia akan menjaga nyawamu. Tuhan akan menjaga keluar masukmu dari sekarang sampai selama-lamanya. Amen. Dus Psalm 121. Ik hef mijn ogen op naar de bergen. Van waar zal mijn hulp komen? Mijn hulp is van de Heer, die hemel en aarde gemaakt heeft. Hij zal niet toelaten dat uw voet wankelt. Uw bewaarder zal niet sluimeren. Zie, de bewaarder van Israël sluimert nog slaapt. De Heere is uw bewaarder. De Heere is uw schaduw aan uw rechterhand. De zon zal u des daags niet steken, noch de maan des nachts. De Heere zal u bewaren voor alle kwaad. Hij zal uw ziel bewaren. De Heere zal uw uitgang en uw ingang bewaren, van nu aan tot in eeuwigheid. Sebagian jauh pembacaan Alkitab. Dus tot zover de lezing uit de Bijbel. Yang berbahagia adalah kita yang membaca dan melakukannya dalam hidup kita En sehari-hari. we zalig zijn wij die het horen en luisteren en het ook doen. Ya. Saudara, ada yang pernah nonton film The Sound of Music? Wie heeft hier ooit de film The Sound of Music gezien? Ada? Ja. Wah, Nee? ini film klasik ya. Dat is een klassieke film. Nah, saudara, dalam film tersebut ada satu adegan yang menegangkan. En broeders en zusters, in die film is er een scène die heel spannend is. Ketika tentara Jerman pada waktu itu berusaha mengejar dan menangkap keluarga Baron van Trapp yang ingin melarikan diri. Dus dat is die scène waarin de militairen, de Duitse militaire soldaten achter de von Trapp familie joeg. Ya, dan famili ini berusaha lari mencari pintu keluar dari belakang. En deze familie von Trapp die zocht naar de uitgang. Namun yang mereka temui adalah kuburan. Maar wat zij zagen was een begraafplaats. Dan tentara Jerman ini yang mengejar ini sudah semakin dekat dengan mereka. En deze Duitse soldaten die kwamen steeds dichterbij. Dan keluarga von Trapp ini harus bersembunyi.
En deze familie van Trapp die moest dan zich gaan schuilen. Nah, sebelum mereka berpisah dengan para suster yang membantu mereka untuk menyembunyikan diri, En voordat zij zeg maar, gescheiden moesten worden van de nonnen die hen geholpen hebben. jadi mereka harus bersembunyi di kuburan. En ze moesten daarom in de begraafplaats schuilen. Suster kepala berkata kepada Maria von Trapp, En de moeder-overste, zeg maar, hoofd van de nonnen, die zei tegen Maria van Trapp. ingatlah kalian tidak sendirian. En zij zei dan, gedenk, jullie zijn niet alleen. Dan yang menarik saudara, bahwa kepala suster ini mengutip ayat pertama dari perikop kita. En broeders en zusters, deze moeder-overste, die heeft dus eigenlijk de eerste zin uit de Bijbellezing van vandaag gezegd. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung, dari manakah datang pertolonganku? Ik heb mijn ogen op naar de bergen, van waar zal mijn hulp komen? Saudara, kita bersyukur boleh melewati tahun 2020. Broeders en zusters, we mogen dankbaar zijn dat wij 2020 hebben kunnen doorlopen. Tahun yang berat. Zwaar jaar. Hampir sepanjang tahun 2020 kita hidup di tengah ancaman virus corona. Geheel 2020 hebben we eigenlijk geleefd in de dreiging van het coronavirus. Dan kita kehilangan banyak orang-orang yang kita kasihi. En we hebben heel veel geliefden verloren. Sesama anggota jemaat dan juga teman-teman dekat kita. Zelfs ook een broeder of een zuster van dezelfde gemeente of vrienden. Dan ada yang mengatakan bahwa tahun 2020 ini En heel veel mensen zeggen ook dat 2020 adalah tahun kehilangan, is eigenlijk een jaar vol verlies. Kedukaan dan kesedihan. En heel veel verdriet en heel veel rouw. Dan hingga saat ini pandemi COVID-19 pun masih terus berlangsung. En tot nu toe gaat dat virus COVID-19 nog steeds door. Belum COVID-19 ini selesai, Het is nog niet afgelopen, deze COVID-19. kita masih dalam keadaan lockdown di Belanda. En hier in Nederland zitten we nog steeds in de lockdown. Sekarang muncul berita ada virus variasi yang baru. En nu komen berichten op van dat er nieuwe variaties is van het virus. Wajar kalau kita memasuki tahun yang baru, tahun 2021 ini, En het is logisch als wij dan het nieuwe jaar 2021 ingaan. dalam keadaan seperti saat ini, Dus zoals hoe het nu is. kita berseru seperti penulis Pemazmur 121. Dat we eigenlijk zoals de schrijver van Psalm 121 uitschreven. Dari mana datang pertolonganku? Dus waar komt mijn hulp vandaan? Mari saudara kita belajar dari perikop kita Mazmur 121. Dus broeders en zusters, laten we leren uit het hoofdstuk van vandaag, Psalm 121. Mazmur 121 merupakan nyanyian siara, En Psalm 121 is een bedevaartslied. yaitu kumpulan lagu-lagu yang biasa dinyanyikan dalam perayaan orang Israel. En dit is dus een lied wat vaak ook gezongen wordt door het Israëlische volk wanneer ze bij elkaar zijn. Dan ada yang menafsirkan juga bahwa Mazmur 121 ini adalah suatu pujian, satu nyanyian yang dilakukan umat Israel dalam suatu perjalanan sesudah mengikuti ibadah raya. En soms zeggen mensen ook wel eens dat dit het liedje, Psalm 121, gezongen wordt door het volk Israël nadat zij de eredienst hebben gehouden. Dan isi dari pujian atau nyanyian itu En de inhoud van dit lied of van deze lofzang ialah cerita tentang sejarah pengalaman perjalanan iman nenek moyang mereka di padang gurun. gaat eigenlijk over de geschiedenis hoe hun voorouders door de woestijn zijn heen gegaan. Yaitu selama 40 tahun. Dus zolang 40 jaren zijn ze door die woestijn. Jadi kita tahu bahwa bangsa Israel harus melalui perjalanan di padang gurun dari Mesir menuju ke tanah perjanjian di Kanaan. En wij weten van het Israëlische volk dat ze gedurende 40 jaar door de woestijn moesten lopen vanuit Egypte om naar het beloofde land Kanaan te kunnen komen. Nah, nyanyian atau pujian ini
dilantunkan, dinyanyikan untuk mengingatkan apa yang mereka alami dan mereka rasakan dalam perjalanan di padang gurun tersebut. Dus dit bedevaartslied of deze lofzang is eigenlijk voor hen ter herinnering over wat hun voorouders hebben meegemaakt tijdens die reis door de woestijn. Lirik demi lirik merupakan ekspresi yang mereka temukan dalam kaitannya pemeliharaan Tuhan dalam perjalanan itu. Dus zin voor zin beschrijft het eigenlijk hoe de Heer met hen nabij was tijdens hun reis. Pemazmur mengatakan dalam ayat yang pertama, De psalmist zegt in de eerste vers, dia melayangkan matanya ke gunung-gunung untuk mencari sumber pertolongan. dus hij heft zijn ogen op naar de bergen om te zoeken waar de hulp vandaan komt. Saudara, menurut keyakinan orang Israel pada waktu itu, En broeders en zusters, volgens het geloof of volgens de overtuiging van het volk Israël, salah satu tempat Allah berada dan bertahta adalah di Gunung Sinai. dus volgens een overtuiging was de plek van waar God is op de berg van Sinai. Dan gunung ini dipilih Allah untuk menyatakan dirinya. En God heeft deze berg uitgekozen om zichzelf te laten tonen. Nah, pada zaman itu bangsa-bangsa lain juga punya keyakinan memandang bahwa gunung-gunung itu adalah tempat di mana Allah mereka bertahta. En andere mensen hebben toen ook de overtuiging dat de plek inderdaad, de berg inderdaad de plek is van waar God zich bevindt. Jadi ketika si penulis Pemazmur 121 mengatakan atau dia melayangkan matanya ke gunung-gunung, Dus daarom als de psalmist in vers 121, wanneer de psalmist in Psalm 121 vers 1 zegt, ik heb mijn ogen op naar de bergen, dia bertanya dari mana datang pertolongan? vraagt hij dus zichzelf af, ja, waar komt mijn hulp vandaan? Mengapa ia membutuhkan pertolongan? En waarom heeft hij hulp nodig? Apa yang sedang dia khawatirkan? Waarover maakt hij zich zorgen op dat moment? Saudara, si penulis khawatir akan bahaya yang akan dihadapi dalam perjalanan pulang. De psalmist die was bezorgd over de gevaren op de reis naar waar hij naartoe is. Dan di pegunungan di sebelah timur dan selatan Yerusalem, En op de berg in het oosten van Jeruzalem, itu wilayah yang sepi, yang sunyi, dat is een plek waar het heel erg stil is. di mana banyak binatang buas dan penyamun-penyamun yang siap untuk menantikan mangsanya. En daar, in dat gebied is het niet alleen maar stil, maar er lopen ook heel veel wilde dieren die klaar stonden om zijn prooi op te eten. Dan di daerah pegunungan yang akan mereka lalui, En door dat berggebied waar zij eigenlijk op reis doorheen zijn, terdapat juga pohon-pohon keramat dan mesbah untuk dewa-dewa kesuburan. zijn er ook kleine altaartjes en offerrandes te vinden voor andere goden. Jadi mereka akan melewati suatu daerah yang berbahaya. Dus zij gaan eigenlijk door een heel gevaarlijk gebied heen. Sehingga ia bertanya, dari manakah datang pertolonganku? Waardoor ze gaan denken, waar komt mijn hulp vandaan? Yang menarik, saudara, jawaban dari si pemazmur itu sendiri. En wat aantrekkelijk is, broeders en zusters, is het antwoord wat de psalmist zelf ook geeft. Ia mengatakan, Hij zegt, pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Hij zegt, mijn hulp is van de Heer, die hemel en aarde gemaakt heeft. Inilah suatu pengakuan percaya, suatu ungkapan iman dari si pemazmur. Dus dit is eigenlijk een uitspraak die overtuigt dat hij gelooft. Bahwa ia yakin bahwa sumber pertolongannya adalah Tuhan Sang Pencipta. Dus hij gelooft en hij is zelf overtuigd dat zijn hulp van de Heer komt die de hemel en aarde gemaakt heeft. Kom ini dulu. Ja. Ja. Si penulis Mazmur ini yakin tidak ada yang lain yang bisa diandalkan kecuali Tuhan.
Dus deze psalmist is alleen overtuigd dat de Heer degene is die hem hulp geeft. Jadi Tuhan adalah satu-satunya penolong baginya. Dus voor hem is de Heer de enige die hem te hulp schiet. Nah saudara, keyakinan bahwa pertolongan itu datang dari Tuhan, pencipta langit dan bumi yang maha kuasa itu. En broeders en zusters, als u dan overtuigd bent dat uw hulp van de Heer is die de hemel en aarde gemaakt heeft. Itu memberi kekuatan yang besar bagi para pesiarah. En ja, als je daarin gelooft, dat geeft een enorme kracht voor de wedervaders. Walaupun menghadapi berbagai bahaya dan rintangan, Ondanks dat ze dan voor heel veel gevaren en hindernissen staan, tapi mereka bisa bersandar dan mengandalkan Tuhan. maar ze kunnen toch steunen en bouwen en vertrouwen op de Heer. Dan mereka yakin bahwa Tuhan akan menjaga mereka. En ze zijn van overtuigd, de Heer zal over ons waken. Nah, saudara, keyakinan orang-orang Israel tersebut sejalan dengan keyakinan Paulus dalam kitab Roma. En broeders en zusters, deze overtuiging van de psalmist is het precies hetzelfde als Paulus in het boek van Romeinen. Jika Allah di pihak kita, siapakah yang akan melawan kita? Dus wanneer God voor ons is, wie is dan onze vijand? Jadi dengan menyanyikan mazmur ini, Dus door deze psalmen te zingen, para pesiara ini diingatkan kembali akan pengalaman perjalanan nenek moyang mereka. de wedervaders die worden eigenlijk herinnerd over de geschiedenis van hun voorouders, hoe zij door de woestijn liepen. Nenek moyang mereka Hun voorouders, itu tidak terbiasa untuk berperang. die waren niet gewend om oorlog te voeren. Karena mereka sudah hidup lama, lebih dari 400 tahun di Mesir. Omdat zij gewend waren om meer dan 400 jaar in Egypte te wonen. Sebagai budak. Als slaven. Bisa bayangkan nggak? Berapa generasi hidupnya sebagai budak di negara orang. Dus kunt u zich voorstellen hoeveel generaties zijn daar geweest die als slaven zijn geweest. Nah, tetapi di dalam perjalanan di padang gurun ini mereka berhasil mengalahkan bangsa-bangsa yang jauh lebih hebat dan lebih kuat. Maar op een reis, of tijdens de reis door de woestijn, waren ze in staat om heel veel vijanden over te winnen. Ini mau membuktikan bahwa Tuhan yang mereka sembah, Tuhan yang mereka imani itu yang menolong mereka. Dus dit is het bewijs dat de Heere God, waarin zij geloven, hen geholpen heeft. Jadi keberhasilan bangsa Israel mengatasi berbagai macam rintangan di padang gurun dan tiba di tanah perjanjian. Dus eigenlijk het bewijs van hoe het volk van Israël in hun strijd gedurende 40 jaar door de woestijn uiteindelijk in het beloofde land Kanaan binnenkwamen. Itu bukan karena kehebatan atau kekuatan mereka. Komt niet door hun geweldigheid of door hun eigen kracht en kunnen. Tetapi pertolongan dari Tuhan. Maar dat komt door de hulp van de Heer. Kalau kita perhatikan bagian yang kedua dari perikop kita. En als we dan het tweede gedeelte van onze lezing goed opletten. Ayat 3 sampai 8. Dat is dan versen 3 tot en met 8. Allah Israel digambarkan sebagai Allah yang menjaga umatnya. God van Israël wordt beschreven als een God die waakt over zijn volk. Dalam ayat 3-4 dikatakan, in versen 3 en 4 staan, Ia takkan membiarkan kakimu goyah, penjagamu tidak akan terlelap, sesungguhnya tidak terlelap dan tidak tertidur penjaga Israel. Dus hij zal niet toelaten dat uw voet wankelt, uw bewaarder zal niet sluimeren. Zie, de bewaarder van Israël sluimert nog slaapt. Saudara bayangkan Tuhan sebagai sang penjaga. Dus broeders en zusters, de Heer als de bewaarder. Tidak seperti dewa-dewa kesuburan yang dipercaya pada waktu itu terlelap di musim gugur dan tidur di musim dingin. Hij is niet dezelfde God of dezelfde goden die tijdens de herfst of zo in slaap vallen of tijdens de winter in slaap vallen. Tapi Tuhan mereka tidak akan terlelap dan tidak tertidur. Maar hun God,
Hun God sluimert niet en slaapt ook niet. Artinya apa? Dia Tuhan yang senantiasa menjaga dan memelihara umatnya. Dus dat betekent dat de Heere God ten alle tijden altijd waakt over zijn volk. Saudara, sekarang ada nggak security atau satpam yang nggak pernah tidur? Broeders en zusters, is er een bewakingsman of zo die nooit slaapt? Of iemand van de security die nooit slaapt? 1-2 hari sih bisa ya. 1 of 2 dagen houdt hij vol. Tapi kalau terus-terusan nggak tidur sama nggak terlelap, Maar als zo'n security man niet slaapt of niet sluimert. tapi Tuhan kita dikatakan tidak pernah terlelap dan tertidur menjaga umat. Maar onze Heer zegt, wordt hier gezegd, hij sluimert niet, noch slaapt, hij bewaart zijn volk ten alle tijden. Dalam ayat 5 dikatakan juga bahwa Tuhan kita itu adalah naungan bagi umatnya. En in vers 5 staat ook, de Heer is een schaduw voor zijn volk. Saudara, naungan adalah tempat yang menjamin keamanan dan ketentraman hidup. En een schaduw, broeders en zusters, dat is de plek waar je rust en vrede hebt. Dan naungan Tuhan dibutuhkan pada waktu itu. En de schaduw van de Heer, dat hadden ze nodig toen. Untuk melindungi mereka dari terik panas matahari di padang gurun. Dat hadden ze nodig om bescherming te bieden tegen de felle zon in de woestijn. Jadi jangan bayangkan dengan konteks kita saat ini ya. Dus niet in onze eigen context plaatsen. Jadi panas matahari pada waktu itu di padang gurun itu bisa menyebabkan radang otak dan panas yang tinggi, menyebabkan suhu panas yang tinggi. Dus de felle zon in de woestijn zorgde ervoor dat je hoge koorts hebt, dat je hoofd ook ging branden van de hitte. Dan juga sinar bulan malam hari. Maar ook de maan, de schijn van de maan. Itu juga dipercaya oleh orang-orang pada waktu itu bisa menyebabkan sakit panas. En zelfs ook als de maan scheen, kon je ook warm worden of warm krijgen. Jadi dalam perjalanan di padang gurun itu mereka sungguh membutuhkan naungan, perlindungan dari Tuhan. Dus echt op hun reis door de woestijn hebben ze de schaduw van de Heer nodig. Dan saudara, pemeliharaan dan perlindungan Tuhan itu utuh dan menyeluruh. En broeders en zusters, de bescherming en de verzorging van de Heer, dat was echt helemaal compleet. Dalam ayat 7 dikatakan, in vers 7 staat dat Tuhan melindungi dari segala kecelakaan. De Heer zal u bewaren voor alle kwaad. Saudara, yang dimaksud di sini bukan kecelakaan atau kesulitan biasa. En broeders en zusters, met kwaad hier wordt niet gewone moeilijkheden of kleine dingetjes bedoeld. Jadi bukan berarti kalau kita sebagai pengikut Tuhan tidak akan mengalami kecelakaan atau kesulitan. Dus als wij volgelingen zijn van de Heer, zijn wij niet verlost van kwaad of verlost van ongelukken. Tetapi Dia melindungi kita, menjaga keselamatan hidup atau nyawa kita. Maar Hij beschermt ons zodat wij gered blijven worden en ook zo onze ziel gered blijft. Artinya apa? Tuhan menjaga nyawa hidup kita. Dus dat betekent God waakt over uw leven en uw ziel. Seluruh hidup kita dijaga. Dus geheel ons leven bewaart Hij. Dan pada ayat yang ke-8 terakhir dikatakan, en in vers 8, de laatste vers, staat, Tuhan akan menjaga keluar masukmu dari sekarang sampai selama-lamanya. De Heer zal uw uitgang en uw ingang bewaren, van nu aan tot in eeuwigheid. Namun saudara, maar broeders en zusters, janji Tuhan menjaga dan memelihara kita, de belofte van de Heer dat Hij over ons waakt en ons bewaart, sekali lagi tidak berarti bahwa kita akan luput terlepas dari penderitaan. Nogmaals, dat wil niet zeggen dat wij verlost zijn van alle verdriet of alle moeilijkheden. Keliru kalau kita beranggapan bahwa
kalau kita mengikut Tuhan Yesus semuanya akan mulus dan tidak ada hambatan dan kita tidak akan mengalami penderitaan. Dus het is een verkeerde gedachte als u denkt, als ik een volgeling ben van Jezus, dat ik vrij ben van alle moeilijkheden en alle problemen en alle verdriet en zo. Penderitaan adalah bagian dari hidup kita manusia di dunia ini. Maar verdriet en leidenschap, ja, dat is een onderdeel van ons leven op aarde. Siapapun yang hidup di dunia pasti pernah mengalami penderitaan. Dus iemand die geleefd heeft of nog steeds leeft op aarde, ervaart wat verdriet is en wat leidenschap is. Tetapi bagi kita orang-orang percaya, Maar voor ons, de gelovigen, yang terpenting bukan penderitaannya, wat belangrijk is, het gaat niet om dat lijden, tetapi bagaimana sikap respon kita ketika kita menghadapi penderitaan itu. maar het gaat erom hoe geeft u respons tijdens dat leidenschap. Dan dari kesaksian Alkitab, En vanuit de getuigenissen uit de Bijbel, Tuhan bisa memakai penderitaan, kesulitan yang kita alami de Heer kan al onze verdriet en moeilijkheden en leidenschap gebruiken untuk menguatkan, untuk memurnikan iman kita. om ons geloof juist te versterken of te zuiveren. Melalui penderitaan kita dibentuk, diproses untuk semakin dewasa di dalam iman dan kita diajar untuk mengandalkan Dia. Dus juist door het leidenschap wordt ons geloof in proces gebracht, zodat die volwassen wordt en zodat we meer en meer gaan bouwen en vertrouwen op de Heer. Wajar ketika kita mengalami kesulitan dan penderitaan, kita memohon, kita berseru pertolongan dari Tuhan. Ja, het is natuurlijk, het is logisch als je aan het lijden bent, dat je tot de Heer uitschreeuwt om hulp. Ada dua hal yang saya mengajak kita belajar mengenai pertolongan Tuhan. En er zijn twee dingen die ik u wil meegeven over de hulp van de Heer. Yang pertama, saudara, Eerste punt is, broeders en zusters, sering kita memahami bahwa pertolongan Tuhan itu hanya dari satu sisi. vaak denken wij van de hulp van de Heer komt van één kant vandaan. Maksudnya ketika kita berdoa dan memohon pertolongan kepada Tuhan, Dus wanneer mensen denken, ja, als ik bid en ik vraag om de hulp van de Heer, kita mau supaya kita terhindar, terbebas dari masalah atau kesulitan. dan denken wij, als ik bid en vraag om de hulp van de Heer, ja, dan zal ik helemaal probleemloos zijn. Lalu ketika kita harus mengalami kesulitan dan penderitaan atau masalah, kita memahami bahwa seolah Tuhan tidak mendengar permohonan kita. En andersom, als we toch nog steeds blijven lijden, nog steeds problemen hebben, denken wij van, ja, de Heer luistert helemaal niet naar mijn verzoeken. Saudara, kita yakin tentu Dus broeders en zusters, wij zijn natuurlijk overtuigd, kalau Allah berkenan, wanneer God het welgevallig is, Dia sanggup dan Dia mampu untuk membebaskan, melindungi, menghindari kita dari masalah dan kesulitan. dus wanneer God welgevallig is, Hij is bij machten om ons leven geheel probleemloos, zonder hindernissen, zonder onderdrukkingen of wat te geven, te maken. Tetapi jalan dan kehendak Tuhan itu tidak selalu demikian. Maar de wil van de Heer gaat nu eenmaal niet zo. Memang kita maunya supaya tidak pernah mengalami kesulitan atau penderitaan. Ja, wij zelf willen natuurlijk geen problemen en geen verdriet ervaren. Tapi Tuhan kadang mengizinkan kita untuk mengalami permasalahan, penderitaan dan kesulitan hidup ini. Maar God staat het ons toe om soms dat allemaal mee te maken, dat verdriet en dat leidenschap. Dan di tengah-tengah ketika kita mengalami penderitaan dan kesulitan hidup itu, En midden in die momenten van leidenschap en verdriet en moeilijkheden, Tuhan yang sama juga sanggup untuk menolong kita. diezelfde God is bij machten om ons te helpen. Saudara, ada satu kesaksian. En broeders en zusters, er is een getuigenis. Salah satu jemaat kami, keluarganya kena COVID-19 di Jakarta. In Jakarta is er een familielid van ons die getroffen is door COVID-19. Ayah ibunya kena, Zowel de vader als de moeder zijn besmet. lalu ayahnya meninggal. En de vader kwam te overlijden daardoor. Kemudian adiknya kena, Adik laki-laki. laki-laki. En vervolgens het broertje kreeg ook COVID-19. Dan harus dirawat, masih di ICU saat ini. En op dit moment ligt hij nog steeds op de intensive care. Lalu istrinya
adalah seorang perawat di rumah sakit itu. En de vrouw, die is een van de verpleegkundigen in dat ziekenhuis. Juga kena COVID-19. Ook zij is besmet geraakt door de COVID-19. Juga anak perempuan mereka. En ook hun dochter is getroffen door de COVID-19. Waduh, ini keluarga bingung sekali. Dus het hele gezin, familie, helemaal in de war. Lalu ketika mereka sedang berusaha menolong adik laki mereka yang di ICU. En op het moment dat zij voor hun broertje zorg wilde dragen of wilde helpen in de intensive care. Dokter mengatakan bahwa ini ada obat, tapi obatnya mahal sekali. De artsen hebben gezegd, we hebben een medicijn, maar het is ontzettend duur. Jadi obatnya kalau nggak salah satu kali makan atau minum tuh 11 juta. Dus één tabletje kost 11 miljoen rupiah. Jadi keluarga bingung, waktu itu mau konsultasi dengan dokter. Dus de familie is een beetje in de war op het moment dat zij op advies gingen bij de artsen. Lalu ketika konsultasi dengan dokter, En op consultgesprek met de arts ada pasien yang sebelumnya itu masih ada di situ. was er ook nog een andere patiënt op dat moment daar. Dan dia bertanya, di manakah suster suster ini? En die patiënt vroeg waar is verpleegkundige genaamd zuster Hup. Ya, jadi suster ini adalah adik ipar dari jemaat kami di Belanda yang juga kena sakit itu ya. Dus deze verpleegkundige, dat is zeg maar schoonzusje van een van de gemeenteleden van onze kerk. Lalu dokter ini mengatakan, oh suster itu lagi sakit dan suaminya sekarang lagi di ICU dan membutuhkan obat yang sangat mahal sekarang. En de arts zei tegen de andere patiënt, oh die ene zuster die je bedoelt, die is ook getroffen door de COVID-19 en haar man ligt op de intensive care en heeft ook heel veel grote zorg nodig. Dan membutuhkan obat yang sangat mahal. Ya. En hij heeft ook dat dure medicijn nodig. Dan saudara, apa yang terjadi? En broeders en zusters, wat gebeurde toen? Pasien yang sebelumnya itu Dus de patiënt die daar toen nog was, adalah pemilik farmasi yang memproduksi obat yang mahal itu. is de eigenaar van de farmaceutisch bedrijf dat die medicijnen maakt. Dia katakan, saya kasih obat itu gratis. En die patiënt zegt, weet je wat, ik geef die medicijnen geheel gratis. Coba saudara, di tengah-tengah penderitaan, Dus broeders en zusters, midden in dat lijdenschap pertolongan Tuhan juga hadir nyata. was de hulp van de Heer zichtbaar. Siapa yang sangka coba kalau pasien sebelumnya itu pemilik farmasi dari obat yang mahal itu. Dus wie had gedacht dat de patiënt die voor hen was, die daar was, de eigenaar was van het farmaceutische bedrijf die dat medicijnen maakt. Ya hebat bukan orang itu saudara, Maar wie geweldig is niet die persoon. tapi Tuhan. Amen. Maar onze Heer is geweldig. Bagi Tuhan gak ada mustahil. Voor God is niets onmogelijk. Kematian pun dia kalahkan. Zelfs de dood heeft hij overwonnen. Jadi tidak jadi masalah ketika kita harus menghadapi penderitaan. Dus het is geen punt als wij voor een groot probleem staan. Di tengah penderitaan Tuhan pun hadir dan menolong. Want tijdens onze leiderschap is de Heer aanwezig en hij geeft hulp. Yang kedua saudara, Het tweede punt, broeders en zusters. ketika kita memohon kepada Tuhan, Op het moment dat wij iets vragen aan de Heer, kita seringkali menjadikan Tuhan itu sarana dan bukan sasaran. vaak maken wij van de Heer dat hij een voorwaarde is voor ons en geen doel op zich. Jadi maksudnya ketika kita mengalami penderitaan masalah, kita berdoa, kita mohon pertolongan. Dus tijdens een groot probleem gaat u bidden en doet u uw verzoek bij de Heer. Supaya Tuhan menolong masalah dan kesulitan kita sesuai dengan rencana dan kehendak kita. Zodat de Heer ons zijn hulp gaat bieden, maar wel op onze voorwaarden, met onze eigen planningen en wil. Kalau ini kita lakukan, saudara, En wanneer we dat doen, of als we dat doen, broeders en zusters, kita memperlakukan Tuhan itu hanya sebagai sarana. dan
Ja, dan gebruiken wij de Heer eigenlijk als een van de voorwaarden. Bukan untuk hanya untuk memenuhi kehendak dan keinginan kita. Dus eigenlijk alleen maar om onze eigen wil en onze eigen verlangens door te zetten eigenlijk. Contohnya saudara, kalau kita berdoa mohon pertolongan dan Tuhan kita jadikan sarana. Dus broeders en zusters, stel je voor dat wij bidden en de Heer verzoeken, maar wel met een aantal voorwaarden. Ketika kita berdoa, kita mohon kesembuhan dari Tuhan. Stel, u bidt en u vraagt om genezing. Tapi bukan mencari Dia yang adalah Sang Penyembuh. Maar u zoekt Hem niet, degene die u geneest. Ketika kita butuh uang, kita memohon kekayaan, berkat Tuhan. En als u geld nodig heeft, dan wilt u graag een rijkdom vragen aan de Heer en vraagt u geld van Hem. Bukan untuk mendapatkan Dia Sang Sumber berkat. Maar u zoekt niet naar Hem, de bron van zegeningen. Ketika kita sedih, kita mohon hiburan. Of als wij verdrietig zijn en wij vragen troost. Bukan kita datang kepada Dia yang adalah Sang Penghibur yang sejati. En we komen niet naar Hem, de ware, trouwe trooster. Saudara, kalau kita menganggap Tuhan hanya sarana untuk memperoleh kekayaan, kesehatan, kesejahteraan, keinginan kita. Dus broeders en zusters, wanneer wij de Heer gebruiken als een voorwaarde, ja, voor onze zegeningen, voor onze genezing, voor onze rijkdom enzovoort. Kalau kita sudah mendapatkan apa yang kita mau atau kehendaki, Dus als wij alles al hebben gekregen wat wij willen en verlangen, Tuhan kita bisa lupakan. ja, dan kunnen we makkelijk onze Heer, wie Hij is, vergeten. Jadi Tuhan kita jadikan sarana untuk memenuhi keinginan atau kebutuhan kita. Ja, dan gebruiken we Hem eigenlijk als een voorwaarde om al onze behoeftes en verlangens en wil te kunnen doorzetten. Saudara, Tuhan kita harus menjadi sasaran, tujuan utama dari hidup kita. Maar broeders en zusters, onze Heer moeten we eigenlijk als doel in ons leven, als eerste doel in ons leven maken. Kalau kita sudah menjadi milik Kristus, Want wanneer wij als bezit zijn of eigendom zijn van Christus, bukankah semuanya segalanya sudah terpenuhi oleh Dia? dan is alles eigenlijk al helemaal voorzien en voldaan door de Heer zelf. Saudara, kalau Tuhan kita hadir di dalam dan menjadi pusat hidup kita, En broeders en zusters, wanneer de Heer in ons is en Hij is het centrale punt in ons leven, maka rasa aman dan ketentraman tidak lagi tergantung dari situasi kondisi di mana kita berada. dan is ons welzijn en onze veiligheid en rust en kalmte, dat hangt niet meer af van de conditie om ons heen. Tapi yang terpenting adalah hubungan relasi kita dengan Tuhan. Maar wat belangrijk is onze relatie tussen onszelf en de Heer. Saudara, coba bayangkan saat ini. Dus broeders en zusters, stel u zich eens voor nu, Sebelum pandemi, voor de pandemie, manusia lupa, mereka bekerja keras mengejar apa yang mereka pikir bisa mereka andalkan dalam hidup ini. dus voor de pandemie gingen heel veel mensen achteraan jagen de dingen waardoor zij zelf ook rijk konden worden en wat ze heel graag wilden. Tapi dalam situasi seperti ini ternyata apa yang manusia kejar itu tidak bisa menolong mereka. Maar blijkbaar wat zij toen allemaal achterna joegen, dat is nu in de pandemie niks waard. Hanya kepada siapa kita bisa andalkan. Dus tot wie kunnen we alleen maar bouwen en vertrouwen. Penting sekali kita punya iman dalam saat seperti ini. Dus het is heel belangrijk dat wij zo'n soort geloof hebben op dit moment. Kita punya relasi dengan Tuhan yang kita kasihi dan mengasihi kita. Dus dat we ook een relatie hebben met de Heer die van ons houdt. Saudara, kalau Tuhan ada bersama-sama dengan kita, En broeders en zusters, wanneer de Heer samen met ons is, maka apapun yang terjadi, dus wat is ook zal gaan gebeuren. susah, senang, suka dan duka, Dus blijde dingen, verdrietige dingen, kita akan lalui bersama dengan Tuhan kita. wij gaan het allemaal doorlopen samen met de Heer. Saudara, saya akan akhiri dengan sebuah ilustrasi. En broeders en zusters, ik zal eindigen met een illustratie.
Ada seorang petani di desa kecil Er is een boer in een klein dorpje. membeli sebuah kuda. En die boer die koopt een paard. Jadi kalau di desa kecil apa yang terjadi semua orang tahu. Ya. Dus wat gebeurt in zo'n klein dorpje? Iedereen weet wat die boer gaat doen. Jadi si petani ini beli kuda, lalu tetangga bilang, wah mereka senang, untung sekali kamu bisa beli kuda. Dus deze boer die heeft een paard gekocht en de buren zijn blij. Oh, wat goed dat je een paard kon kopen. Apa jawab si petani? En wat zegt de boer? Oh ini semua karena anugerah Tuhan. Hij zegt, oh dit komt allemaal door de genade van de Heer. Tapi apa yang terjadi kemudian saudara? Maar wat gebeurde er vervolgens, broeders en zusters? Tidak lama kemudian kuda yang baru dibeli ini Het paard dat nog niet zo lang geleden gekocht is, kabur, hilang. dat paard ging weg, vluchtte weg. Lalu para tetangganya berkata, En toen vroegen de buren, ya kasihan bener, malang bener kamu baru beli kuda, hilang. och jee, wat een pech, wat zielig voor jou. Je hebt net een paard gekocht en dat paard is weggevlucht. Tapi si petani ini bilang, ini terjadi semua karena anugerah Tuhan. Maar de boer blijft zeggen, dit komt allemaal door de genade van de Heer. Tidak lama kemudian saudara, En nog niet zo lang daarna, kuda yang hilang ini datang lagi. en daarna, broeders en zusters, niet lang daarna kwam het paard terug. Bukan sendiri, bawa istri sama anak. Maar het paard nam zijn vrouw en hun kind mee. Orang Belanda bilang, drie halen en betalen. Ja, de Nederlanders zeggen 3 halen, 1 betalen. Bayangin beli satu sekarang dapat 3 kuda. Dus stel dus zich voor, hij heeft 1 paard gekocht en hij heeft er 3 van gekregen. Of er 2 erbij gekregen. Wah, tetangga bilang, kamu benar-benar hoki, ini mah untung bener. En toen zeiden de buren ineens, nou jij bent een geluksvogel. Tapi si petani ini bilang, ini semua berkat adalah anugerah Tuhan. Maar de boer zegt weer, deze zegening komt allemaal door de genade van de Heer. Lalu suatu hari anak laki-laki satu-satunya main kuda ini. En op een dag zijn enige zoon ging met het paard spelen. Lalu jatuh kakinya patah. En vervolgens viel hij van het paard en brak hij zijn been. Dan dia harus mengalami cacat seumur hidup. En hij is daardoor voor altijd gehandicapt. Para tetangga meresponi kejadian ini. En de buren gaven respons op de gebeurtenis. Aduh, kasihan sekali kamu. Ach, zo zielig jij. Punya anak laki-laki satu-satunya. Je hebt maar 1 zoon, dus je enige zoon. Kena musibah dan cacat lah. En die heeft een ongeluk gekregen en die is zelfs nu gehandicapt. Lalu si petani ini bilang, kalau hal ini terjadi, maka ini semua adalah anugerah Tuhan. Maar de boer zegt weer, als dit allemaal gebeurd is, dat komt door de genade van de Heer. Tidak lama kemudian terjadi peristiwa yang tidak terduga. En vervolgens, niet lang daarna, gebeurde iets geheel onverwachts. Banyak datang tentara dari kota ke desa mereka. Heel veel militairen kwamen naar hun dorp toe. Mereka mencari pemuda-pemuda yang gagah dan sehat untuk bergabung perang karena negara mereka sedang diserang. En deze militairen zochten naar jonge, stevige, sterke mannen om deel te nemen aan de oorlog. Dan putra si petani ini tidak diajak. Maar ja, de zoon van deze boer werd natuurlijk niet gevraagd. Kenapa? Karena cacat. Want hij is gehandicapt. Wah, tetangga petani ini berkata, En de buren van deze boer zeiden, aduh kamu untung bener, anak-anak kami harus perang, kamu anak kamu nggak usah ikut perang. jij bocht maar weer, onze zonen moeten wel de oorlog in, maar jouw zoon niet. Si petani ini bilang, semua ini terjadi karena anugerah Allah. En de boer zei, ja, dit kan alleen maar gebeuren door de genade van de Heer. Saudara, untuk bisa meyakini dan mensyukuri kasih setia dan kebenaran Tuhan dalam kehidupan kita. Dus broeders en zusters, om uzelf te kunnen overtuigen en ook dankbaar te kunnen zijn voor de genadeliefde van de Heer. Kasih Allah yang tidak pernah berubah. In uw leven, de genadeliefde of de liefde van de Heer zal nooit veranderen. Dibutuhkan iman yang
tulus dan sederhana seperti si petani tadi. Maar u heeft zoals die boer heel eenvoudig dat geloof nodig. Apapun yang terjadi dan ia alami, suka dan duka. Dus wat hij ook meegemaakt heeft, goede tijden, slechte tijden. Itu semua terjadi karena anugerah dan pemeliharaan Tuhan. Hij zei, dit komt allemaal door de genade van de Heer. Tuhan senantiasa menjaga hidupnya. Dus de Heer heeft altijd ook over zijn leven gewaakt. Nah saudara, dengan keyakinan ini bahwa Tuhan menjaga hidup kita, En broeders en zusters, met dezezelfde overtuiging dat de Heer over ons leven waakt, mari kita jalani tahun baru 2021 yang kita tidak tahu apa yang akan terjadi. laten we dus daarom met hem dit nieuwe jaar 2021 bewandelen, want we weten niet wat er voor ons gaat gebeuren. Walaupun di tengah kebimbangan dan ketidakpastian hidup, Ondanks dat u leeft midden in de onzekerheden en in de twijfels van deze wereld, kita tetap tenang. wij blijven kalm, Karena kita punya Tuhan. want wij hebben een Heer. Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Een Heer die de hemel en de aarde heeft gemaakt. Dia senantiasa ada dan menjaga kita. Hij is er en hij waakt over ons. Seperti kesaksian Pemazmur 121, Zoals de getuigenis uit Psalm 121. Tuhan akan menjaga keluar masukmu dari sekarang sampai De selama-lamanya. Heer zal uw uitgang en uw ingang bewaren van nu aan tot in eeuwigheid. Namun demikian saudara, En daarom, broeders en zusters, khususnya dalam situasi pandemi ini, met name nu in deze pandemie, kita tahu Tuhan akan selalu menjaga kita. wij weten nu, de Heer zal altijd over ons waken. Tapi kita juga harus menjalankan bagian kita. Maar wij moeten ook ons deel doen. Yaitu apa? En wat is ons deel? Tetap menjaga kesehatan dan mengikuti protokol yang ada. Dus blijf ook zelf waken over uw gezondheid en doe mee aan de protocollen die er zijn. Tuhan memberkati kita semua. De Heer zegent u allemaal. Amin. Amen. Terima kasih. Dankjewel. Berdoa? Ya, kita berdoa ya. Oh, pardon, laten we gaan bidden. Kami bersyukur dan berterima kasih ya Tuhan. Wij zeggen u dank en zijn dankbaar, Heer. Karena Engkau adalah penjaga kami yang tidak pernah tertidur dan terlelap. Want u bent onze bewaarder die sluimert nog slaapt. Engkau adalah Allah yang menjaga keluar masuk kami. En u bent onze God die waakt over onze uitgang en ingang. Kami bersyukur kami boleh melewati tahun 2020. Wij zeggen dank dat wij 2020 hebben kunnen doorlopen. Dan kami boleh memasuki tahun yang baru, tahun 2021. En dat wij een nieuwe jaar in mochten gaan, 2021. Kami tidak tahu apa yang akan terjadi. Wij weten niet wat er gaat gebeuren. Barangkali kami bertanya juga dari mana datang pertolonganku. Misschien gaan we ook zeggen van waar zal mijn hulp komen. Tapi pertolonganku adalah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Maar mijn hulp is van de Heer, die hemel en aarde gemaakt heeft. Dengan keyakinan ini kami mau melangkah memasuki tahun yang baru. En met deze overtuiging willen wij 2021 instappen en doorlopen. Besertalah selalu dengan kami ya Tuhan. Wees ten alle tijden met ons Heer. Di dalam nama Tuhan Yesus, In de naam van de Heer Jezus kami berdoa dan mengucap syukur. hebben wij gebeden en dank gezegd. Amin. Amen.